het vertrek van Kirsten zijn de overgebleven dames opgelucht dat ze mogen blijven op het prachtige zomerverblijf. Ik zou hier wel echt kunnen wennen op de zomerkamp Pona. Alleen, dan zouden we wel echt seks wel een zwembad neerzetten. Ik zit daar helemaal voor me. Harry en Grace op het kamp, lekker in een mooie wagen. Oh, ik hoor een berichtje, jongens. Daar gaan we weer. Oh my gosh, spannend. Meiden, bericht. Rennen. Ik ren voor mijn leven, jongens. Dames, goedemorgen. Ik hoop dat jullie fijn geslapen hebben. Jullie weten allemaal dat ik van feesten hou, draaien, muziek, alles erop en eraan. Maar ik ga jullie vandaag eens laten zien wat ik ook heel erg leuk vind. Dus trek daarom allemaal een leuk jurkje aan. En dan gaan we kijken hoe los jullie heupen zijn. Ik zie jullie straks. Nou, ik denk dat ik wel een excentrieke danseres ben. Dus dat komt helemaal goed. En wat vind je ervan dat we gaan dansen? Maar ik kan echt niet dansen. Oh, nou, je drank op. Nou, doe een fles wijn en dan gaan we. Zes flessen wijn, alsjeblieft. Ik ken alleen de Poenaise en daar houdt het echt bij op. Maar dan moet ik ook al zes wijn op hebben. Dus er komt echt helemaal niks uit. En die andere meiden die kunnen allemaal dansen. En vergeleken met hun lijkt gewoon net zo'n holpony die er een beetje staat te springen. Dat gaat gewoon niet. Nou, pak je knuppel er maar bij, want die voetjes gaan van de vloer. Voilà. Hi. Nou, ziet er leuk uit hier. Het is tijd om even iets te doen waar ik zelf voor goed in ben, waar ik zelf wel leuk vind. Even lekker dansen, even die leupjes losgooien. Zoals jullie weten, hou ik van muziek maken, draaien, feesten, alles erop en eraan. Dus we gaan even kijken hoe los jullie leupjes zijn. En daar heb ik Ro van bij. Oh shit. Hij is, hij is salsa-leraar. Ja, bij ons in de huizige cultuur is dat wel een dingetje, snap je? S'avonds barbecue, kampvuurtje aan, even lekker dansen met z'n allen. Dus ja, daar hoort er zeker bij. We gaan meteen gewoon beginnen met de basis van de salsa. En gaan we weer voor je aftellen. 1, 2, 3, 5, 6, 7 en 4. Terug. Voor. Terug. Ik snap het niet meer. Oh ja. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ik kan daar echt niet. Twee linkervoeten. Ja, salsa. Ja, ik lust salsa saus, maar salsa dansen, dat is niet voor mij weggelegd. Gelukkig heb je wel zelfkennis. Olé! Olé! Harry ziet tijdens het dansen gelukkig veel meer dan alleen een goed gevoel voor ritme. Grace heeft echt van die zaadvraag in de ogen als hij met je aan het dansen is. En dan denk ik van, meid, olé. We moeten niet verder gaan nu. We kunnen het beter gewoon afkappen op volgende, want het gaat helemaal de verkeerde kant op dit. Hoppa! De sfeer zit er goed in en ook Rachel haalt alles uit de kast. Toen hij mij naar achter gooide, toen dacht ik wel even, oeh. Met Rachel vond ik het ook heel fijn om te dansen. Alleen, er kwam geen emotie meer los. Er is niet echt een bepaald gevoel wat ik had ontwikkeld tijdens die dans. En ik probeerde het wel te zoeken ergens, maar het kwam op een of andere manier niet. Roos! Wat was nou salsa? Ja, salsa dan. Dat iedereen nog veel beter mag worden. Rachel, mag ik nog even apart spreken? Tuurlijk. Er ligt nou iets op mijn hart en daar wil ik toch graag aan haar kwijt. Kijk, ik heb met jou een goed gesprek gehad. Ja. Je bent een superknappe, leuke meid. Ik dacht van, laten we eventjes een beetje gaan dansen. Even kijken of er iets meer gevoel bij komt. Iets meer loskomt. Want... Nou, toen jij mij naar achter gooide, had ik wel even iets van... Weetje. Ja, maar dat is nog nooit bij mij gedaan. Kijk elkaar in de ogen en dan komt er toch of iets vrij of helemaal niks. Ja. En ja, ik hoopte wel dat dat tussen ons zou komen vandaag. Maar dus helaas, ik heb nog helemaal geen... gevoel of iets, snap je? Nee. En dan ben ik gewoon heel lelijk in. Ja. Je bent een superknappe, lieve meid, met alle respect, maar... Ja. Helaas houdt het wel op voor vandaag, voor hier, voor ons. Oké. Sorry. Ja. Ik had het niet verwacht, dus helaas. Uiteindelijk moet ik mijn eigen gevoel toch doen. En dan ga ik niet op een eliminatie of zo zitten wachten. Dan moet ik het meteen daarna kwijt. Want daarvoor zitten we hier, om gewoon open en eerlijk tegen elkaar te zijn. Hoi meiden. Nou, ik ga vandoor. Wat? Ja, ik ga weg. Nee, meen je niet. Ja. What the fuck? Maak je een grapje nu? Ja, ik ga... Nee, man. Nee, wat hij wil toch eventjes kijken hoe het is als we gingen dansen. Of tussen ons nu de chemie wel een beetje kwam. En ja, vanaf zijn kant was het niet zo, dus... Nee. Nee, ja, ik weet het goed. Nee. Die zag ik echt niet aankomen. Ik zeg maar die lullen van, oh, wat leuk vragen. Ja. Ik durf echt wel van mezelf te zeggen dat ik een vrouw ben. Ik zou een goede moeder zijn. Ik kan lekker schoonmaken. En je kan ook gewoon heel erg hard met mij lachen. Dus sorry, Harry. Doei, schat. Doei. Doei.
What the fuck? Tja, meer ruimte voor mij, ja? Ja, ik ben wel blij dat ik het niet was. Ja, het was zielig, maar ja, bij Rachel. Zo, één concurrent te minder. En daar is niemand rabel om. Nou, daar zijn we dan, met z'n vijven nog maar, in het huis. Het wordt steeds minder. Ik vind het wel lullig, maar ja, we hebben wel het bed over. Dat wel. Ja, ze is nu echt weg. We zijn er met 5 meiden nog over. Dus ja, het wordt toch wel menens. En met nog maar een paar meiden over wordt het steeds spannender wie er met Harry op date mag. Hoi. Hey. Hey. Hola. Hi. Harry wilt met iemand op date, dus ik kom me vertellen dat één iemand op date mag met mijn broer. Dus Chris, jij mag je eigen gaan klaarmaken en dan gaan jullie samen met z'n tweetjes leuks doen. Oh, wat leuk zeg. Ja. Ja, ik heb er zin in. Veel plezier. Dankjewel. Alsjeblieft. Nou, dames. Spannend. Nou, doei dames. Bye bye. Natuurlijk wil je niet van mij op date, maar ja, ik gun het je wel, ja. Nou, dankjewel. Ja, dan wel, ja. Het gevoel dat ik bij Harry krijg is sowieso een beetje die flirterige connectie. Het flirten gaat nu een beetje beginnen, dus dat vind ik wel heel leuk, want ik hou wel van flirten. En niet alleen met flirten gaat Grace Harry voor zich winnen. Ze trekt echt alles uit de kast om indruk te maken. Ik wil wel iets meer van Grace weten, want ik heb eigenlijk alleen in de groep gesproken, maar ik merk echt dat ze eigenlijk een beetje in de groep op de achtergrond houdt. Dus ik dacht, laten we eventjes met Grace apart gaan zitten en even kijken waar het schip strandt. Hallo, zie je er mooi uit? Hoe is het gaat? Goed, met jou? Goed. Mooi. Kom zitten. Nou, dankjewel. We laten proosten op een leuke date. Ja, zeker. Proost. Hij is heel netjes, echt een gentleman. Ik hou van als mannen gentlemen zijn, dus zeker een pluspunt. Hoe ziet jouw leven er normaal gesproken uit? Hoe mijn leven eruit ziet? Mm-hmm. Ik studeer nog. Ik studeer verkoop. En daarnaast ben ik dan model, danseres en candy girl. Je hebt me verteld dat je daar best wel moeite mee zou hebben als je vrouw het zou doen. Maar als het gaat om de aandacht van mannen, dan moet je naar kijken hoe de vrouw ermee omgaat. Want dat is een wereld van verschil. Het is wat je zegt, hoe je ermee omgaat. Maar het heeft ook een beetje met cultuur te maken, snap je? Mm. Een beetje met normaal waarde en respect. Vanuit mijn kant dan. Ik heb daar niks op tegen. Ik respecteer iedereen zijn kruin nogmaals. Ik waardeer wel dat ze zelf voor haar eigen geld wil zorgen. En ongeacht hoe je dat doet, heb ik er enigszins toch wel een beetje respect voor. Dat je toch op je eigen benen staat. Over 5 jaar wil ik eigenlijk ook wel sowieso wel een kindje hebben. Mm-hmm. Ik wil het liefst gewoon 1 kindje. Maar ja, je hebt het nooit woord zeggen. En als het er meer zijn, vind ik het ook niet erg. Nou, goede ambities. Ja, dankjewel. Ik hou van een ambitieuze vrouw. Ze heeft haar doelen, ze weet wat ze wil. Het is geen meisje meer. Dus dat is wel iets wat me aantrekt. Wat vind jij van zoenen op een eerste date? Zoenen op een eerste date? Ja. Zoenen op een eerste date kan eigenlijk niet, man. Nee? Ik vind het een beetje asociaal. Maar dat is de tweede, volgens mij. De derde zelfs. Ik krijg het zeker warm van haar, joh. Ik zie het al helemaal voor me. Ik heb het nu al warm. Maar op de derde date is zoenen geen probleem, blijkbaar. Toch? Ja, die zoen was er opeens. Het gebeurde gewoon. Kijk, je hebt hier een korte periode om dames te leren kennen. En dat kan niet alleen door middel van gesprekken. Je moet ook met elkaar dansen, je moet elkaar in de ogen aankijken, elkaar vastpakken. En als je elkaar knuffelt of je geeft elkaar een kus en je voelt het niet, dat gaat er waarschijnlijk ook niet komen. Nee. Dankjewel. Ik ga de meiden vertellen dat ik heb gezoend. En ik ben heel benieuwd naar hun reactie. Misschien dat er toch een beetje jaloezie kan komen. Wat ik begrijp. Want ja, voor zover ik weet, ben ik de eerste.